Nou jongens, de eerste lading is binnen. Maar ik vind deze dus heel erg leuk. Gepofte quinoa, kokos, cacaopoeder. Hey, wat leuk dat je kijkt naar deze nieuwe weekvlog. Het is vandaag dinsdag. Het is dinsdag 21 november. Ik ga jullie weer gezellig meenemen in mijn week. Ik ben vanochtend al vroeg begonnen met werken. Ik ben net naar de kapper geweest. Ik hou er echt van als mijn highlights er weer helemaal mooi in zitten. Het voelt altijd zo lekker, het ruikt altijd zo lekker. Wij gaan deze week best wat leuke dingen doen. We gaan een dagje shoppen met Black Friday bij de outlet in Roermond. Daar wil ik echt al lang weer een keertje heen, dus daar ben ik heel benieuwd naar. Ik denk dat het wel vet druk gaat zijn. We hebben nog een housewarming met vrienden en we gaan ook weer verder met het inrichten van het huis en opruimen en zo. We wonen hier nu anderhalf week, dus je kan je voorstellen, het is nog steeds een beetje een chaos en alles moet nog even op zijn plek komen. Maar ja, ik heb in ieder geval helemaal zin om jullie deze week mee te nemen. Doe ook even een duimpje omhoog als je hebt om mee te kijken. En vergeet hieronder ook zeker niet om even te abonneren. En dan ga ik nu allereerst beginnen in de keuken. Ik ga dus met de keuken beginnen. Ik zal even laten zien hoe de status nu is. Het is een beetje een chaos. Kijk, ik wil dus even deze kasten gaan opruimen. Daar staan allemaal spullen door elkaar en allemaal dingen er niet horen. Hier moet ik even kijken waar het allemaal naartoe moet. En ik wil gewoon even echt een laag gaan maken met dingen voor ontbijt. Met hier allemaal van die potjes en zo, dat het er allemaal eventjes netjes uitziet. Dus laten we gewoon gaan beginnen. Nou jongens, het opruimen gaat al best prima. En vorige week heb ik dus dit ding aan jullie laten zien. Dit is zo'n automatische zoutmolen. En toen heb ik helemaal laten zien dat we die gingen installeren in de weekvlog. Alleen toen hadden we dus geen batterijen. En die hebben we nu dus wel. Dus we kunnen hem eindelijk uit gaan proberen. Eens even kijken. Oh joh, hallo. En dan zou die het dus zo moeten doen. Oké, ik ga het gewoon proberen. Oh, wat vet. Het werkt, jongens. Wat top dit. Oké, ik ga het even opruimen. Maar dit is echt heel nice. Het is vandaag alweer woensdag. Ik ben bezig met een nieuwe receptenvideo. Er zitten echt lekkere recepten bij. En vanavond gaan Joep en ik dus een vodka pasta maken. Ik ben heel erg benieuwd naar daarna, want dat is best wel een viral recept geweest. Dus ik ben heel erg benieuwd of wij het ook lekker gaan vinden. Ik ga nu nog even verder met werken. En ik wil trouwens even laten zien wat ik dus gisteren allemaal uiteindelijk heb gedaan in de keuken. Het is echt alweer een stuk netter. Dus daar ben ik heel erg blij mee. Ja, het staat nog steeds best wel vol. Maar het staat meer aan de voorkant. Dus achter is eigenlijk nog best wel veel plek. Maar dit ziet er nu dus zo uit. Deze la vind ik nu ook helemaal aesthetic. Hier staan dus alle ontbijtspullen. En ik heb hier dus drie van die bakjes gebruikt. En dan gaan we naar de onderste la. Die ziet er ook alweer een stukje beter uit. Ik heb hier dus achter gepofte quinoa, kokos, cacaopoeder en açaipoeder. Dat gebruik ik regelmatig. Dus die heb ik even in bakjes gedaan. Best wel veel groenten. En ik moet deze, hier moet ik nog even bakjes voor kopen voor de pasta. Maar ik vind het alweer een stukje beter. Het is weer tijd om verder aan het werk te gaan. Ik heb even een theetje meegenomen en ik wil ook even deze met jullie uitpakken. Die heb ik ooit voor mijn ouders gekregen voor mijn verjaardag. Van die hele mooie geurstokjes. Dus die ga ik hier even op het kantoor zetten. Want daar vind ik deze wel leuk voor. En nog iets leuks jongens. Ik mag een My Muesli adventskalender weg gaan geven. Ik heb het in de vorige week vlog aan jullie verteld dat ik dus twee pakketten opgestuurd heb gekregen in plaats van eentje.
Dus die mag ik weg gaan geven. Ik denk dat dat gewoon weer een winactie op Insta wordt. Dus daar kan je meedoen. Ik zal wel even aan jullie laten weten wanneer die opstaat. Maar echt heel erg leuk. Ik ben ook zo blij dat ik nu gewoon dit soort dingen echt neer kan gaan zetten. Want daar kijk ik gewoon al zo lang naar uit om dit gewoon allemaal uit te pakken en zo. Dus heel cute. En letterlijk alleen de doos en gewoon dit dingetje ruikt er gewoon al helemaal naar. Ik dacht dat ik knoeide, maar volgens mij viel het mee. Het is vandaag donderdag. Joep en ik zijn even snel een receptje aan het maken voor de lunch. Een knoflookbrood. Ja. Ook voor de nieuwe TikTok recepten video. Ik denk dat het echt heel lekker gaat worden. Dus daar ben ik benieuwd naar. En we moeten even snel naar het huis van mijn ouders. Want er is niemand om de hondjes uit te laten. En dat is gewoon natuurlijk zielig. Dus dat gaan wij even snel doen. En ik heb dus pas ook snoepjes voor ze gekocht. Joep, weet jij waar die zijn? Oh ja, ik heb echt geen idee. Ik dacht dat ik ze... Oh jawel, ik heb ze hier liggen. Die had ik ook in een action video aan jullie laten zien. Dus heel cute. Ja, dat is wel leuk. Dan hebben ze meteen een snoepje. Die gaan we even uitlaten. En dan gaan we verder met het recept. En dan moeten we allebei nog echt veel werken vandaag om alles af te krijgen. En die oven maakt zoveel herrie, hè? Ja. En dan ga ik vanavond dus proberen om alles klaar te zetten voor de Black Friday. Want daar heb ik niet heel veel tijd voor gehad. Ik zit sowieso te twijfelen om het Black Friday te noemen. Hoezo? Ja, ik vind eigenlijk een andere naam misschien nog wel leuker. Pink Friday? Nee, ik wil misschien... Ja, Golden Weekend of zo. Ja, of is dat echt een cringe? Ja, iedereen is toch helemaal klaar met die term Black Friday? Ik ben daar echt helemaal klaar mee. Het is Black Friday. Ja? Pink Friday, maar je gaat toch ook niet kerst in één keer een andere naam geven omdat iedereen klaar is met kerst? Ja, ik wil jullie vragen, wat vinden jullie ervan? Maar ja, dan is het alweer voorbij, want het is letterlijk dit weekend alleen. Ja. Oh, Pasen noemen we vanaf nu ballonnendag of zo, want iedereen is klaar met Pasen. Nee, maar je snapt wat ik bedoel. Plus, het is niet alleen vrijdag, want ik wil misschien gewoon het hele weekend toch maar doen. Als ik alles ga klaarzetten op die site, kan ik net zo goed. Ja, dat is waar. En ik ben zelf ook, dan heb ik dingen in mijn mandje, dan ga ik er nog even een dag over nadenken. Dus ik snap wel, een dag is... Jeetje, gaat die oven nou weer aan uit zichzelf? Ja. Ik vind een dag al best wel kort. Dat is zeker waar. Ik ben wel iemand die moet er gewoon even over nadenken, zeg maar. Dus, ja. We kijken nog even. We gaan even kijken, jongens. Sorry voor deze. Ja, dit was even een nadenkmomentje. Goedemorgen, jongens. Het is vandaag vrijdag. Het is Black Friday. Ik heb gisteravond alles voor Joy's Choice online gezet. Ik heb toen ook nog een code aan jullie wel gevraagd, uiteindelijk op mijn story. En het is uiteindelijk Pink Friday geworden, omdat ik gewoon heel diep dat antwoord kreeg ik zo vaak. Ja, iedereen zei Pink Friday. Ja, nog wel ook heel veel andere leuke dingen. Ja, ook wel veel creatieve ja, dingen. Ik dacht wel, oh, ik ga nog heel veel dingen hiervan onthouden, dat ik die alsnog gewoon een keertje misschien kan gebruiken. Ja, Joy's donderdag. Ja, maar in ieder geval, wij gaan zo dus naar Roermond, naar de outlet. Het zal wel heel erg druk zijn, maar we vinden het toch gewoon leuk om te gaan kijken. En hij is... Het regent, ja. Dus dan is het misschien wel rustiger. Ja, dat zou wel goed kunnen. En hij is wel tot echt 12 uur 's avonds open. Echt? Ik denk niet dat we het zo laat blijven, maar hij is echt tot heel laat open. Dus. Zo, dus echt lang. Mocht het echt heel heftig zijn. Nou, we gaan het gewoon zien. Ik ga jullie gezellig meenemen. Wij gaan snel naar de auto. Nou jongens, de eerste lading is binnen. We zijn even terug bij de auto, want het wordt toch wel heel zwaar. We hebben echt twee best wel volle tassen. Hele leuke dingen. Drie dingen? Ja, en je hebt echt 10 dingen of zo. En ik ga even een vlies ding die ik heb gekocht aan, want het is toch best wel koud jongens. Ik moet echt beseffen... Ja, kijk dit even jongens. Hoe leuk is deze? Ja, ik moet echt beseffen dat het voorbij is met gewoon... Ja, kouder ik... Ja, met het warme weer. Dat het gewoon echt koud. Ja. Oké, okay, let's go. Ik vind hem wel heel leuk. Ja. Ik moet ook even het kaartje eraf. Ja. We moesten net trouwens ook terug, omdat aan de pet van Joep, Joep had een nieuwe pet. Ja. Daar zat nog zo'n zo'n beveiligingsding aan. Dus wij dachten echt van, dit krijgen wij daar dus thuis waarschijnlijk zelf niet van af. Dus, zo. Dit is top.
Goedemorgen jongens, het is vandaag zaterdag. Wij hebben gisteren echt een hele leuke dag gehad bij de outlet. Echt, yes. Ik vond het veel minder lange rijden. Er was veel extra korting, dus ja, dat was eigenlijk helemaal top. We hadden echt verwacht voor sommige dingen echt wel een uur in de rij te moeten. Maar het viel heel erg mee. Maar we hebben oprecht wel eens ook echt lang in de rij moeten daar. Dat was volgens mij niet eens een feestdag of een Black Friday. Nee, klopt. Toch? En toen moesten we ook super lang wachten voor pashokjes of zo. Ja. Nu het was gewoon allemaal doorlopen. Heel fijn. Het was ook niet heel goed weer. Dus ik denk dat het daarom ook niet heel druk was. Het was echt slecht weer. Dus dat was heel erg fijn. Ja. Allereerst hebben we even een drankje gedaan met Eva. Ik heb al heel lang contact met haar via DM. Echt al sinds 2021 heeft ze me een keer een berichtje gestuurd van over mijn video's en zo. En dat ze echt, dat ze die wel leuk vond. En sindsdien zijn we gewoon een beetje blijven praten. En nu zei ze dus van, oh, ik zie dat jullie naar Roermond komen. Ik wil jullie nog wat geven voor in het nieuwe huis, zeg maar. Een kaartje, want die wilde ze eigenlijk opsturen. Dus toen hebben we even een drankje bij de Starbucks gedronken. En hebben we dus ook een kaartje gekregen. En lekkere koekjes. Echt zo ontzettend lief. Die zijn echt goed. Ik denk dat deze echt heel lekker zijn. Ik heb echt zin in die koekjes. Ja, ik ook. Gewoon het is eigenlijk best een wonder dat we die gisteren nog niet gepakt hebben. Nee, inderdaad. En dus ook echt een heel lief kaartje voor in het nieuwe huis. Echt, ja, gewoon heel gezellig. Daar is ze ook nog even mee gaan winkelen en zo. Dus heel gezellig. Nou, wat hebben we allemaal gekocht? Joep heeft schoenen gekocht bij Nike. Sowieso, waarom heb ik zoveel gekocht? Ja, jij hebt echt het meest gekocht. Ik dacht van tevoren, ja. Ik ga helemaal niks kopen. Nee. Misschien een trui. Maar mega veel. Maar deze schoenen echt wel leuk. Tada. Gewoon. Ja, Joep is al best wel lastig met schoenen, want die heeft maat 47. Dus heel veel winkels waar we ook kwamen, die gaan allemaal maar tot 45. En dan sta je er echt van, oh ja, oké. Okay, nou, we gaan gewoon weer verder kijken. Leuk. Ik vind die ook wel leuk. Zijn bij Nike sowieso echt super grote maten. Ook echt tot 49. Ja, niet nou, dat zijn net boten, jongens. Daar kan je gewoon in wegvaren. Er is daar een speciale site voor, hè? Voor als je zo'n grote voet hebt. Ja? De Bigfoot.nl. Echt? Ja. Dat vind ik echt heel grappig. Ik heb nog wat ondergoed gekocht bij de Hunkemuller. Hadden ze ook nog eens een keer extra korting op. Dat ik echt bij die kassen stond van wow, dit is echt heel erg goedkoop. En we zijn dus bij Tommy Hilfiger geweest. En nog één. Jongens, ja, ik durf het bijna niet te zeggen. We hebben €600 uitgegeven. Ik heb nog nooit, het viel nog heel erg mee, want er was dus nog 30%. Dus eigenlijk is het €900 en het zou dus nog veel duurder zijn als je het niet bij de outlet zou kopen. Maar ik moet gewoon heel eerlijk zijn, vooral Joep. Joep heeft 10 dingen, ik heb 3 dingen, maar Joep moest gewoon echt een nieuwe garderobe. Je ziet ook, zijn kast is hier leeg en mijn kast is best vol. Jij had nieuwe dingen nodig. Gegeven, ja, klopt. Maar Joep had gewoon echt veel nieuwe dingen nodig. Het is gewoon heel veel geld, maar om heel eerlijk te zijn, je kan er wel heel lang mee doen. Want ik heb ook gewoon letterlijk truien en zo van Tommy Hilfiger waar ik gewoon letterlijk 5 jaar gewoon mee kan doen, zeg maar. En dan op een gegeven moment, die kregen we erbij. Dat is wel grappig. Oh, ik kan niet zo lang op mijn voet. Ja, oh. Al je been slaapt. Ja, niet normaal. Ja, maar ik vind die echt wel heel cute eigenlijk. Ja, dus die kregen we er ook nog bij. Ik heb dus dit vest gekocht, waar ik heel blij mee ben. Ik vond alle maten wel niet, gewoon niet helemaal kloppen. Want ik heb nu van alles een S. En dan nog is het allemaal vrij groot. Nee, volgens mij die andere trui heb ik zelfs XS. Deze heb ik in een S. Ja. En die andere ook XS of S. Dit is eigenlijk nog te groot, zeg maar. Ook bij mij heb ik het gevoel dat dingen groter aan kunnen zijn. Ik ben boven de 1,90. Ja. Ik heb meestal gewoon een M of een L. Ja. Maar ik heb ook jij kon sommige dingen gewoon polo's. Mm-hmm. Deze. Dit is gewoon allemaal een S. Ik vond het echt ik dacht gisteren echt van, XS, ik heb eigenlijk nooit XS en nu was het gewoon eigenlijk nog steeds te groot. We zijn alweer aan het krimpen. We zijn aan het krimpen ofzo, ik weet niet wat er aan de hand is, maar ik vind deze dus heel erg leuk. En in de winkel zou die dus, als je hem nieuw koopt, zou die 120 zijn en nu zou die dus, was die uiteindelijk de helft volgens mij. Ja, dus minimaal. Ik ben hier echt zo blij mee. In Maastricht deze shoppen. Ja. Toen had ik daar een nieuwe zwembroek van Tommy gekocht, voor €80 of zo. Toen reden we vanuit Maastricht naar Roermond en toen lag je daar voor 25 of 30 Dat is echt zo stom. Ik wil trouwens eigenlijk alles even meteen wassen, dat we het ook allemaal aan kunnen doen. Oh ja. Ik heb deze gisteren wel allemaal meteen aangehad, want het was zo koud. Ik moest echt rekeningen mee houden dat het gewoon kouder aan het worden is. Ik heb een trui. Heel mooi, vind ik die ook. Zoek je jouw spullen. Nou jongens, gisteren Joep had deze dus. We hadden dus even onze spullen gepakt bij het pashokje. Ja. En Joep had deze dus gepast. En hij zegt, deze is veel te klein voor mij. Ik zo, omdat ik die moest passen. Ik dacht heel grappig. Ik vond het wel een heel leuk shirt, maar ik had helemaal niet gekeken welke maat of zo. Nee, maar dat is dus deze. Ik had hem ook al gewild. Heel leuk. Ja, ik weet niet. Ja, precies. Het is wel iets meer dan mijn shirt. Deze is voor jou. Ik wist helemaal niet dat daar zo'n
dat het dit ook nog zo erop zat. Wat? Gewoon dat hier eigenlijk ook nog het merk staat. Oh, huh? Dat had ik helemaal niet gezien. Ik ook niet. Wow, hè? Dat had ik helemaal niet gezien. Wow, maar dit is dus een leuk polo voor you. Ja. Waar zitten mijn spullen? Ja, dat is een goede vraag. Nog een pet voor Joep. Nou, dit was ook een verhaal, want hier zat dus nog dat beveiligingsdingetje op. Raar, hè? Dus we moesten terug naar, dat had ik ook al op TikTok verteld. Maar ik snap misschien niet. Heb ik dat trouwens gisteren ook al tegen jullie verteld. Ik maar snap niet hoe je ik naar buiten ben kunnen gaan, want het alarm is dus niet afgegaan. Ik vind het echt heel leuk, deze pet. Ik vind jouw pet ook wel leuk staan. Nou ja, ik weet niet. Wel, dit staat toch leuk? Ja, misschien nou, in de zomer. Deze trui, die heb ik in principe ook gekocht, maar ik weet nu al dat Joyce hem meer aan gaat hebben dan ik. Ja, ik ga hem jatten, want ik vind die echt heel leuk. Ja. Ik hou van die oversized truien, dus dan, ik ga die sowieso jatten. Verder nog, een blouseje. Ja, ik heb ook nog een blouseje. Dit blouseje. Ja, jij hebt ook gewoon leuke dingen voor werk nodig en zo. Ja. Dan zijn die blouses gewoon heel fijn. En een shirt, gewoon normaal. Jij hebt echt veel in deze kleur. Ik vind het zo'n leuke kleur, maar je hebt deze. Huh? Heb ik nog een rood? Dan heb je die net al laten zien. Oh, heb je die net al laten zien? Nee, heb ik die twee. Ik weet het niet meer. Geen idee. De ene is wel, nee, is dat wel, nee, dit is wel de eerste, denk ik. Nou, die ligt hier. Oh ja, dan heb je drie in die kleur. Oké, oh, dit is die met die twee hals. Ja. Oh, deze is voor mij. Kijk, deze trui is dan voor Joep. Zo, heel leuk met het merk erop. En deze ook nog. Ja, die vind ik ook heel vet. Het en is wel veel donkerblauw en rood. Ja, en ik heb dan nog deze. Die deze vind ik ook zit heel leuk. Zo. Vooral het stofje aan de binnenkant is gewoon zo lekker. En ik weet nog wel, ik heb heel lang geleden ook daar bij de outlet gewoon zo'n trui gekocht. En dat kan je gewoon jaren mee doen. Dat is gewoon heel fijn. Dat gewoon is echt. Dit soort truien zijn top. Ja, ik heb mijn dingetje laten zien, want ik heb er maar drie. Ja, jij bent er ook doorheen. Nou, jongens, dit waren de aankopen. We zijn wel goed geslaagd. Ja, we zijn echt goed geslaagd. We zijn echt blij mee. In winkel. Ja, eigenlijk in één, bijna wel eigenlijk. Je had ook nog zitten twijfelen over die tas. Dat hebben we niet meer gedaan uiteindelijk. Nee, ik had ook mijn tas gezien. Ik had ook nog zo'n klein tasje misschien bij Ted B gekopen, maar heb ik allemaal niet meer gedaan. Nee. Ik was hier ook al heel blij mee. Dus precies. Dit waren de aankopen. En nu ga ik even de bestellingen inpakken van Joyce Choice. Want we hebben best wat bestellingen binnengekregen. Zeker. Dit hele weekend is het dus Pink Weekend. Dus ja. Grappig, Joyce wil het geen Black Friday noemen. Ja, maar dat heb je al gezegd. Ja, soms weet ik ook gewoon niet meer wat ik wel niet verteld heb. Maar klopt, dus wij gaan lekker bestellingen inpakken. En dan moet ik nog even naar huis en de printer van mijn ouders gebruiken. Want wij hebben hier dus nog steeds geen printer voor de labels. Dus. Maar komt goed. Bijna 7 uur. Wij hebben net boodschappen gedaan, want we hebben vanavond dus onze tweede housewarming met vrienden. Yes. Ik vind het echt helemaal leuk, helemaal zin in. Eigenlijk bijna hetzelfde gekocht als vorige week met de housewarming. Ja, is wel handig. Ja, zeker. We hebben een goede strategie, denk ik. Precies. En nu gaan we eerst even naar mijn ouders thuis, want er is vanavond een soort van herdenking op de begraafplaats waar mijn oma en jouw opa ligt. Ja, heel toevallig, want ik denk dat jouw opa dadelijk ook genoemd gaat worden. Ja. Maar ik heb het nog nooit gehoord, maar het heet een lichtjesavond. En ik dacht, oh, dan gaan we met z'n allen naar de begraafplaats toe. Maar het is dus online. Ja, het is dus online. Ik denk dat het vanuit de corona komt misschien. Ja, maar anders stond ook gewoon iedereen in de regen nou daar. Dat was ook niet handig. Ja, dat klopt. Geweest. Inderdaad, wel heel erg mooi dat ze dat doen. Dus wij gaan nu daarheen en volgens mij komt er we gaan naar familie. Jouw ouders, toch? Ja, we gaan naar mijn ouders, maar daar is volgens mij iedereen. Ja, precies. Let's go! En daarna komen er dus vrienden hier. Goedemorgen jongens, het is vandaag maandag. Ik wil nog even wat spulletjes laten zien die we gekocht hebben met Black Friday. Eigenlijk best wel saai, maar we hebben dus een strijkijzer gekocht en een strijkplank. Die staat daarachter. Maar deze hadden we al een tijdje op het oog en die had nu echt iets van 25 euro korting of zo. Dus dat helpt toch wel mee. Ik ga hem ook meteen even openmaken. Nou, ik vind hem wel mooi, jongens. Voor een strijkijzer vind ik dit echt een vette kleur. Dus ja, dat is misschien ook wel deels waarom we hebben uitgekozen. En hij had gewoon heel veel goede reviews. Ja,
Weet je, wat kan ik hierover zeggen? Ik heb echt geen verstand van dit soort dingen. Maar het enige wat ik wel weet is dat je hem dus ook zo kan gebruiken op kleding. Dus je hoeft hem niet per se zo te gebruiken. Maar je kan ook gewoon dingen stomen ermee. Nou, helemaal leuk. Die strijkplank ga ik later even met Joep uitpakken. Want die is ook best wel groot en zwaar. En we hebben dus ook nog wat leuke cadeautjes gekregen. Want zaterdagavond kwamen dus Joep, Anke, Klaartje en Koen. En toen hebben we deze hele mooie bloemen gekregen. Kijk dit even. Dit zijn dus nepbloemen. Ik heb dat nog nooit gehad. Maar deze zien er zo mooi uit. Dat ik die echt... Ja, dat ik het echt leuk vind dat je die dus heel lang ergens neer kan zetten. En we hebben ook een kerstbal gekregen. Of ja, kerstbal. Het is dus zo'n kerstornament. Kijk even hoe cute dit is. Een pornstar martini. En gisteren kwamen Frans, Inge, Cas en Mia, mijn oom, tante, nichtje en neefje langs. En kijk even hoe cute dit is. Ze hebben dus iets gegeven wat je hier moet je kaars aansteken. En dan krijg je dus zo'n heel lekker luchtje. Ruikt ook heerlijk. Weet je waar me dit dus aan doet denken, dit luchtje? Aan een diddelgeurtje van vroeger. Ik vond dat toen zo leuk om die dingen te sparen. En iets in dit luchtje herinnert me daar echt aan. En we hebben ook nog lekkere chocolaatjes gekregen. Nou jongens, het houdt gewoon niet op joh. Ik vind het zo lief. Kijk, ook nog deze dus. Ja, ik ga hierbij alweer deze video afsluiten jongens. Ik vond het echt weer een leuk weekje. Ook het shoppen bij Roermond vond ik echt heel erg leuk. Ik ga weer verder met bestellingen inpakken. Ik ga verder met editen. Er komen deze week ook weer allemaal leuke video's aan. Laat het ook zeker even weten als jullie nog andere video's willen zien. Wat voor video's. Laat het even achter in de comments. Ik hoop dat jullie het leuk vonden om mee te kijken. Doe dan ook zeker even een duimpje omhoog. En vergeet hieronder ook zeker niet om even te abonneren. En dan hoop ik je snel weer te zien. Doei!